even kijken naar het Koninkrijk der Nederlanden. Vandaag exact 71 jaar geleden in de Ridderzaal het statuut getekend. En hoe het Koninkrijk er toen uitzag, namelijk Nederlandse Antillen, Nederland en Suriname, is een heel ander koninkrijk dan vandaag de dag. En hoe komt dat nou? Hoe kan het nou dat het Koninkrijk er vandaag de dag zo anders uitziet? Ik vind dat dat heel erg mooi is verwoord door Arjen van Rijn in het handboek Caribisch Staatsrecht in 2019. Dit is niet abnormaal, want op grond van het zelfbeschikkingsrecht zijn voormalig koloniaal bestuurde gebieden bevoegd hun verhouding ten opzichte van het voormalige moederland naar redelijke behoeften steeds opnieuw te definiëren. Dus wat hij eigenlijk zegt, ja inderdaad, 1954, het Koninkrijk komt tot stand, maar in 1975 werd Suriname onafhankelijk. Dat was een keuze die ze konden maken op basis van het zelfbeschikkingsrecht. En in 1986 gebeurde dat eigenlijk, maakte weer een eiland een eigen keuze. En in 2010 leidde dat tot de ontmanteling van de Nederlandse Antillen. Maar aan het einde van deze snuffelexercitie, ik heb u even willen laten snuffelen aan het zelfbeschikkingsrecht, een beetje als de achtergrondmuziek van het Koninkrijk. En ik wil op het einde ook nog even aandacht vragen voor Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. Want we zijn heel erg geneigd om te spreken over de landen als het gaat om het zelfbeschikkingsrecht. Maar ik denk dat we als land Nederland niet moeten vergeten dat dit alle drie dragers zijn van het zelfbeschikkingsrecht. En dat betekent dat we binnen het Nederlandse staatsbestel te maken hebben met drie volkeren die een bepaalde recht hebben op eigenheid. Een bepaalde mate van autonomie, maar ook een bepaalde mate van representatie, eigenheid, een recht om de eigenheid ook te waarborgen. En waarom nou die ondertitel van deze workshop Saba is geen terschelling? Ik heb best wel vaak te maken gehad, ook in mijn... Ik heb een opleiding gedaan tot wetgevingsjurist en ik zat daar vaak, hadden we het ook over Caribisch Nederland. Dat stond toen allemaal nog een beetje in de kinderschoenen. En toen was toch ook een beetje het sentiment van ja, al die dingen die we optuigen voor Bonaire, Saba en Sint-Eustatius, dat doen we toch ook niet voor terschelling. Maar dan vergeet je dus dat dit drie eilanden zijn die inderdaad drager zijn van het zelfbeschikkingsrecht, met volkeren die recht hebben op een bepaalde eigenheid. En dat betekent dus dat je soms ook een stapje extra moet zetten om dat te faciliteren. En dat vereist vooral dialoog en zoals die twee visjes daar, een heel klein beetje liefde. Maar goed, laten we de dialoog openen. Ik ben benieuwd of er vragen zijn of opmerkingen.